voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. En wij groeten alle verpleegsters, onderwijzers, militairen in a kazerne getting ready to a défilé. Den bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Alle de 16, de 90 jaar toertonnen mee bedoel en den passagiers. Den Garimpero in Abusi, 106, Krabudoi, Sarakri. Isemba Baleng Sula commissaris Conre, de comité bronze revi sa tuned into a decologie. Wetisi, na a decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. En bakken de zware speculaties. Bakken die a onzekerheid benemen toe. Men ontmoet maar zijn actie mee. Meneer Dekkeloog, ik mag je wat vragen. Wat is het eigenlijk? Heeft u geld bij DSB? Moet ik luisteren mevrouw. Wat is die hele broeiadores? Nee, maar kijk, ik vraag niet voor mij hoor. Maar iemand anders die ook een rekening daar heeft, vraagt. Wat zou je doen als je geld daar had? Zou je het laten? Meneer Dekkeloog, kijk, zie, begrijp, hoor en verstaan. Soms je moet zeggen tek bribi, soms je moet zeggen las bribi, maar in alibi in het levenswater van Anabolindo. Weet je dat if you up tumsi voor bribi ook, you kan dede in jaki no. Je leest aantekening en Volvo. Maar naar zeggen fu ves. Meneer Ramau Tarsing, Winston bedoel ik, dat eigenlijk nog tumsi bigi broeiadores nafkomen doris in een situatie die zie. Want hem gebreken geen enkele bank gaat een bankvlucht overleven. Toen dat bankvlucht Dikke Willem zingt. Dat wil zeggen, stel je voor dat allemaal ze op 1 sentiment. 1 gebroken dotie. Dat je naar DSB aan de Duskeerbank. Naar de Surinaamse bank. Go take het in Hapoloi en Kupula in 1 keer. Dat zou take a bank scare. A bank no up money. Auskeer en dan taki einde dienst. Een bank zonder geld is geen bank. Maar san kongerlijk alleen len libi. Isaba pokutok en meki den boy kon verferi. Want if je no kon teken aan mij, dan go teken aan bank. Maar gerlijk a hele staat. A overheid. Pardon, een overheid. A overheid. Go leen dat 1 sentiment naar DSB. En tangano no man paisandu. Isabi tok dus dat de DSB o stella vraag. Sakande o mek walof de man dat pe raak. Dan gerlijk a heer kondre kan vertraag. If je tekening en Volvo zou het taxibedrijf. Maar naar zeggen voor a bond van werknemers, ook daar bij DSB, laten we ze allemaal even groeten, want het is al bijna 2:30. Ja, bijna, je maakt je klaar om weg te gaan. Je telt de laatste biljetten. Je zegt, kijk, als jullie toevallig 100 hebben die jullie niet gebruiken. Het is niet voor mij gewoon. Ik spaar ze, begrijp je? Dus als jullie een paar 100, ja, die oude, alles zijn het oude. Oké, moet niet gescheurd zijn, maar alles zijn het oude. Is dat toch zo? We namens het personeel DSB, dat we melden aan heer bevolking. Dan gaat de sma ze op de rekeningen dat we, gelukkig niet, dat die unafboeriadores, alles is perfect. In Nabura, kijk, in het begin, ik ben Jeremia voor Gilmore Boef, nee, minister Financiën, men bedoel, ook toen men André Michi Kakba, betekent dat nog broeiadores, nafkomendores, en toen, ik ben ook toe voor meneer Anwar Amsat Abdul Amsat, ja, zuiver. Sabentegi, er komt geen devaluatie. Dus mensen gaan met hoe druk. De man leg je uit, nou, enkele broeiadores, nafkomendores, maar bakka die afes kon uit en ook toe. Een bond voor werknemers daar bij DSB, gegroet allemaal nu aan het werk daar. Taki broeiadores, nafkomendores, ammonie, de boemboe en veilig dappen. Nou, met Noasma, zet hij naar buitenland, komt je in eigen land, je achterstand. Tapadek. En dan naar zeggen voor een eigenaar voor een café. Tapa ook bak dat minder mee bedoel. Isabi toch Brooklyn de boer. Tapa ook Suribet per regelmatig drukte eden. Wij jammer dat ze slachtoffer zijn geworden van een roofoverval. Want dame geeft aan tak uitskrekje en boeriana gelijk pesten ticket. En Isabi toch Nathalie Brooklyn. Nee, gebereken zou het taxibedrijf. Oh. Jullie zat tekening en Volvo. Geschrokken van de schrik. Bakka aroof. Om eens maar bij de
getraumatiseerd tijdelijk, maar gelukkig taki a achtervolging die zet indirect. Soetgo, reisgue, soetgo, bam, nakaskotu, askotu fout, maar in dem chin kopro was die bij kon vrij, dat ook kon tak osher. Ja, je weet wie, nee, en amafu een You make me wanna be the one to rove the city bed and run away. Ooh, you make me. Die kopro was ie. Au. Kom sabi fire if je leest tekening en volvo. Maar na zeggen voor een eigenaar voor een café, levende mensen wezen, isabi libis mafasi, dan vindt hij het ook erg dat je osher komt sabi fire, jongen. Maar bedoel Rocher de Link. Ja, amasa ko uit in a 372 tok. Zo. Je leest a tekening en volvo. Want bakken die a Carmelita kon bots op tegen een schutting. Nadat die Mark X zichzelf had geparkeerd in die schutting, rende de rest van die criminele bradischkoppels, werkallergische jongens, elk hun eigen route weg. Maar eigen route uit bedoel ik. Maar die, ja, isabi a trama bekomt sa abigi fire door den kopro was die vrij. Maar a eigenaar vindt het erg dat je het lopen zo af. Hij had liever gewoon kunnen worden aangehouden. Isabi en dan maar bij kot en straf. Zoals het hoort. Isabi ano in wan agustaat wetang. Maar isabi sa psycho is het ook risico van het vak. Next one gone, the next one ban. Isabi dan een sasa en golek van psycho is singatori toch zo. Sixi golu IT spoem pepper. Maar ja, hij was er. En if je leest de Facebook comments, je lafu. Trouwens schreef ja, hij is nu veilig thuis bij zijn heer. Nou, maar schreef je, als ik roof Jezus toe, jongens, saai met die bisma, jongen. A Facebook, jongens. Maar ja, eigenaar van precies Revi vind je erg. Dat kan man komt sa abigi fire. Decologisch bekeken. En daarmee de benieuwd of kan de worstellessen ook moet worden opgenomen in het curriculum van het onderwijs. Want im gebreken nadat minister voor OWC, Robert Peneu begeeft aan takdesma sa slaagje aan mediatheekopleiding nafbroeia, maar er moeten eerst mediatheken zijn zodat ik jullie aan het werk kan zetten, toch zo? Maar ik denk ook toe, de mo abif oppo worstelaarteken en kan de schel als Surinaamse worstelaar. Die Surinaamse hulk Hogan Edis. Toen ik jongen van 12 jaar was, dat toen als corona pauze dat we worstelen. Oké, wie ben ik? Ik ben niet niet hard, ik ben niet hard. Ik ben tegen zo. Maar gelukkig, hij was laatstjarig, hè. Dus Arkisa me bedoel. Ik denk dat worstellessen nu zullen moeten worden verzorgd aan de leerkrachten alvorens ze les gaan geven. Nee, serieus, omdat logo a decologie, ik geef alle de decologische gebeurtenissen in Sernang. In de krant of niet, ik moet het op decologie. Dan hoor je het gelijk en op Facebook. Nou, een platform, ben je Chinaïsten wel los aan en miskreki. Geschrokken van de schrik. Toen ik een filmpje zag, ben gewoon wel leerling in blauw uniform, estafere naar een met. Kijk, je weet, soms als je iets kan volgen en je terug kan plaatsen in die situatie, dan heb je een idee wat er kan zijn gebeurd. Isabi toch, kijk, als je ook een beetje in die kwaimarij staat op school, Isabi een van de hinderlijkste van de klas, Isabi Kokoshi, met wie zat ik in de klas? Pisham Chandra Lal, oké, hij was de most outstanding. Die werd vaker buiten gezet, hoor. Daarom noem ik hem de most outstanding student van toen de tijd. Maar stel je voor, hey, Brunengs, Schellefort, Van Arde, Van Samson uit mijn klas, hè? Dus je vrouw kan dat totaal bad team. Maar stel je voor, jij wil die echte man spelen. Je vrouw, ik kan uit die klas gaan. Maar moet je zit maar niet naar school om buiten te staan. Ja, dan zogenaamd bij je bad. Volgens jou bij je bad. Oké, toen der tijd, dat zou je doen. Dat Allah voor je opgooien. Tuurlijk uit de klas. Want kijk, eigenlijk kan je dat ook doen. Maar ik weet dat, ik ga echt om te leren naar de trauma. Daarom, eigenlijk moet ik, daarom kies je vrienden. Maar dat in een filmpje die zien. Dan kost je van, heb je het ook gezien? Je subscribe op decologie. Je volgt, oké, dat heb je het ook gezien, ja. Een student is tafere naar met. En de hele klas is aan het juichen. Jongen, maar even. Zijn naar kondre, jong. Nee, even serieus. Ga je op school om te worden? Meneer Nini Harpal, kijk, ook al bent u 65. Alvast nog gefeliciteerd. Maar kunt u geen worstellessen verzorgen aan die leerkrachten? En ik denk dat de leerkracht moest niet op zomaar doen. Slagerij, als je er kan, je hebt alle leerkrachten naar een speciaal committee. Nee, dat is de abakrak. Wat take met bonk, like 10 kilo zakken alizi. Brabab. Zij na konderen zo. Wel, atordisi. Ik is boven voor media aandacht, maar ons refons precies zij gebeurt na konderen disi. Ano in wa agustaat wetang.
in Biggie Osof Kondre. Dat door het taxibedrijf. Want een samenwerking tussen I Love SMA Suriname en Kondre Pemetang. Naar een republiek voor Turkije. Turken, de Turku aankomende Turken met geschenken. Nee, sorry, dat zijn nog Grieken, hè. Maar in dit geval dealen we met de Turken. Aankomende Turken met geschenken, vertrouw ze niet. Want im gebreken in Biggie Osof Kondre. De Nationale Assemblée. Apres pe alle sanse gebeurt tussen Toemak Humak gebergte, de Korantijnrivier, de Marwijnrivier en de Atlantische Oceaan. Serenang Unkondre. Het taxibedrijf dappe. Bij de verschillende volksvertegenwoordigers. Omdat me, you, alles manof fit in het gebouw dappe. Daarom hebben we onze mensen die daar zitten namens ons. Dus Tego in een Abrada en Sisa seizoenverkiezing. Dat je stempot was maar voor vertegenwoordiger. Oké. Wel dappe in een Komakandra. Een grand kroet van het land Suriname. De omes mako aan het woord. Volksvertegenwoordigers wel te verstaan over de kwestie samenwerking met Turkije, akondre voor Erdogan. En if you, greedy, nieuwsgierig en je loopt geschiedenis like me, dat go luku van het Ottomaanse koninkrijk ben besta eigenlijk de mekaring die Ottoman Empire. The war machine, oké? Nee, omdat soms te moximor jong nanga was, man. Dan go onderzoek met wie je eigenlijk te doen hebt. Niet dat je wantrouw was, maar voor Sabrina precies sang naar de voordelen. Want je kan taekwondo voor de dal van niemand. En not net taekwondo toch. Zo, je gebreken zou een taxibedrijf in een kwestie disi. In Biggie Osof Kondre, dan mevrouw Krishna Mathura. Bij Sabrina precies, wat zullen de voordelen zijn voor ons land Suriname en die samenwerking die we aangaan met Turkije, akondref Erdogan, Filisa tekening en volvoes. Wij ook toe. De man bij ons Sabrina precies, komt er geen ofwel samenwerking op justitieel gebied. Want gezien het feit, dat moet je op typisch historie met je Sabrina. In Turkije, die Erdogan, de man in Turkije contra een president dat we bijna naar een sultan in taxibedrijf dat de man zijn Saba Ottoman Empire van Akko ontstaan en van Constantinopel doet er Istanbul en wie verstaan samen bedoel dat je Sabrina tak no desens Erdogan e controle dat we dat de man tapu die pa walo casino. Oké, nee kan de no Sabrina dat je vol voor de ecologie dat weet je een beetje. Zo, je leest dat tekening. Wel boven voor de Turkse ondernemer dat die de in Srananja pe je den casino wezen. Ja, je bent misschien blackjack tafelcontroller. Je bent guard daar. Je werkt daar. Waar je sabi chinso voor a Ottoman Empire. De noemen de insernan. Oh, je gebruikt een taxibedrijf. Zo. Maar in een specifieke kwestie is de abode handiglijk van mevrouw Krishna Mathura taxibedrijf. Dat die uitwisseling op justitieel gebied. Want if we maar wanted dappen, dan we maar nog kan vluchtelijk want 19 in een kondre. Compleet businessman in je kondre. If je leest haar tekening en volvoet ook. En in een agustato etang. Wel tap a vraag disi. Dan meneer André Mishikakba, Mr. Dubai. In Biggie Osof Kondre ben ik gekoefkafiseerd. En actie sang a VHP-fractie. Op eigenlijk tegen de Turken. Gaan ze tekeer als Turken? Zijn de Turken schurken? Nee, wij hebben hier onze eigen schurken. Daarvoor hebben we de Turken niet nodig. Maar in Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstaan. Naar zeggen voor mevrouw Krishna Mathura. Dat is het misschien bij meneer André Mishikakba aangekomen als een totale onduidelijkheid en een misverstand. Niet de vrouw van Mr. Verstand met dat wantaki. Gewoon kan de allemaal valuit even. Isabi allemaal sensor naar beneden warboom. Samen mevrouw Krishna Mathura taxibedrijf. Het ging er helemaal niet om de Turken schurken te noemen. Maar het feit dat sang op de Surinaams belang. Tuurlijk toch. Hoe kon er nog aan taekwondo? Dat isabi not go aan. Not net zo. Wat bedoel zo. Je leest dat tekening en volvo. Tapadek. Je lijkt of kleine, je lijkt. Je weet wie ik bedoel. Wel, im gebreken. Dat binnen PL, dat die a jugu ben komen te wanen. PHVB a beweging de honden van buiten. De huis van bewaring. Nee, de hernieuwing en vernieuwingsbeweging schrijver. Hervorming en vernieuwingsbeweging schrijver. Voor meneer Sapoen, bij start-up. Dat boeriadoris ben commodores per Little Sommo. Je kent hem bij de originele naam van Erik Ralim.
Ben ko Luciano, dan wan chin push it back. Ben ko gebeurt tussen Boronto a zoon fu. Paul Salam Somo, nanga a zogenaamde Little Somo, zoals Erik Ralim genoemd werd. Dan man ben ko Luciano, samen nanga HVB. Maar, agerlijk ama gebereken, dat Little Somo heeft geluisterd naar Big Somo, want Somo zei het al, dat hij eigenlijk de HVB, de hulpjes van buiten, de honden van, de hervorming en vernieuwingsbeweging eigenlijk nou een onderdepartement voor een nationale voor een nakdenpakket. Nee, voor NDP, even je verstaan, zou het taxibedrijf zo. Dan volgens mij, Little Somo heeft even doorgedacht. Waarom moet ik eerst via HVB naar NDP aan mijn berekenen? Nee, mina direct zielen. Amai go rechtaf, tap en doel, even sap samen bedoel. Zo, wel meneer Raymond Raymond Sapoen, tak hij ligt niet wakker om te wachten op... Nee, klinkt zo vreemd. Oh nee. Hij ligt er niet wakker van het vertrek van meneer Erik Ralim, omdat naar zeggen voor meneer Sapoen, na long time ago, ama bij de absent, de mij Dorota, en die kromo, ja, P, Pawiro, Q, bijna no one nga kunode, RR Ralim. Hij is er niet, afwezig, hij is er weer niet. Zo, geruime tijd dat meneer Ralim bent afwezig, dat verschillende structuren, dat hij in apartheid voor HVB. Dus meneer Raymond Sapoen, dat hij is niet verrast, die Akko Jeremia, dat die meneer Ralim, ja, Little Somo de Karing, kiezen ervoor om lid te worden van de Nationale Democratische Partij. Tuurlijk, Amafeni, dat je NDP bieden jongeren de mogelijkheden, dan gaan de groeikansen. En dan mag gebruiken even groei voor ja. Dan let jamim de amawang grosso groot zal worden. Zo, even lezen dat tekening en volvoer. Maar, na zeggen voor meneer Raymond Sapoen, dan moet het vertrek van Little Somo uit HVB niet worden gezien in het kader van een mogelijke samenwerking of samensmelting met de Nationale Democratische Partij NDP. Nou, een samensmelting met Taekwondo. HVB blijft de HVB, de honderd van de hulpjes, nee, de hervormde en vernieuwingsbeweging. Decologisch bekeken. En dan ook toe in Biggie Ossof Kondre. Dat de man ben met den druk bij meneer Welzijn. Bij Abif kom met alles en de heel wel om uitleg te geven over de mogelijke positie van Suriname en die deal met die mannen van het Ottomans Empire Turkije we bedoel. Want de man Sabrina, hoe zit het dan met onze carrier, onze eigen luchtvaartmaatschappij SLM, die, by the way, maar die gecertificeerd. Ja, nee, even wacht. Ik wil big up de even eten. Met stukken air nieuws, dan met bossen kom ik je decologisch, dan gaan alle social. Ik zeg niet, anders dan anderen. Even lees dat tekening en volvoer. Maar, de mama Sabrina precies, wat gaat die positie van de Surinaamse luchtvaartmaatschappij zijn tegenover die Ottomans Empire, die bekend staat, lijkt de man op een boom, biggie loods voor vliegtuig. Dat je toch vliegtuigen rukken uit de basis. Lek van de maf 1690 en loes voor verschillende plekken. Je begrijpt ze maar. Na tempo. Oh, je leest dat tekening en volvoer. Zou het taxibedrijf. Maar, naar zeggen voor meneer Welzijn. Dan het toerisme en de wederzijds. De Turken hebben mogelijkheid ook toe voor Koshi Sernang. Pewetang. En geniet voor alle de mooie sansa Sernang abi. Uiteraard, dem kanga de money da saka. Je leest dat tekening en volvoer. Tapadek. En dat was een speciale missie. Ik kom te wanen, die des maat op een bovenloop voor een Koppenhamerrivier. Dus met een barbecue baas Ramon voor Cornelis Kondre. Is dat bij een eerste box, zei ik moet of boskam dat bij het vissersdorp. Ik lees dat tekening en volvoer zou het taxibedrijf zo. Wel, wat missie ook regelmatig om de zoveel maanden. Voor doe medische check-up. Te kom met de ingif me dat bij een barbecue. Alla ingi, tami mati. Dus in alla de inheemse gebieden met Sabrina zei even lees dat tekening en volvo. Tapadek. En groente heeft geneeskracht. Dat na een motto voor Alice Drugstore te ego over de groente, planten en zaden en alles aan zijn café zijn. Die aquaponics en hydroponics. Wel heel blij. Ik ben de voor Jeremia dat we een project ego van start van moes
tuinen, maar bijna samen congeers moest puinen even bereiken, want je stapt met je shovel. En je denkt dat werkelijk, dat doe je om te hustle. Maar uit decologische informatie, dan kon je me dat wel from a distance in taekwondo eigenlijk in een project voor moestuinen. Als een bijna een congeers moespuinen. Zo, even lezen tekening en volvo zou het taxibedrijf. Want een postbode tjouw een briefje kon. En dat hem geberekend dat ecologische dienstschrift kies sing abriefje. Bij ulukutak sang, zij gebeurt in een specifieke kwestie. Want hoe bekoje dat de boel bewust te fortaleza. Mogelijk de in atordis betrokken. Bij alle vrouwen frektitori luku et taekwondo. En ook toe agerlijk als spoed cursus in een landbouwologie kan dit dappen de wakama van certificatie of anyhow. Want de man praat groente op een heel wakama manier. Zij hebben nooit last van wateroverlast. Want if a water e kong, den groente e long. A groente na gewoon een waka, gwele ko wakama. Jullie lezen die dingen volvo. Maar in gebreken. Ook toe want Tim Pennen verslag mekkie. Over de eerste trainingen hoor je een soort moespuin. Moestuin project die na breek je rug, brokobaka. En isabi, wishi waka go lek wakamang. Je draait go lek brokobaka man. Dus dat im gebreken mag ook zo'n team brokobaka opleiding in een moestuin tori. Maar tot en met nu toe, uno ma Jeremia precies. Sa gebeur in een specifieke kwestie die. Maar, don't denk aan tori. Me contact naar John Ponics if you want set you age poniki. We me groeten de dames naar een groenteafdeling voor LVV. Mevrouw Shirley, naar mevrouw Del Prado. Im Sabrina toch, im go take kennis toch. No scam je. Tapadek. Alleen se fadong sakapiking. Dat is wat Glenn Snow zong in die tijd van Aisashi. Ogen zullen zien. Maar nu de asangerleki. Alleen se brong en sauwe dwanging. Want ik bereiken. Dat een drogerij voor een paddy reisbedrijf. Kassie sing wel aan de Friederisi weg dape. Te lang mee Nikeri is volledig door brand verwoest. Als aan het gebeurt gisteravond. Dus me denk wie is van of Alesi. No kan bori zonder water. Dan wat ik na gebraden rijst in een kwestie die bombigi verlies. Gide maar zij draai onderneming die plus wallo burja dollars. Ik kom het dollars. Want a drogerij de nono de branderij uitgebrand. Dan wat ik na houtskoolfabriek akontrong. Naar zeggen van de gewestelijke brandweercommandant Remy Markello, dan in Gebariken Taki. Een melding komt binnen, Wansanfu, 11 minuten voor 11. En in Gebariken tegen Wansanfu, 3 voor 11. Dat de man Dorothy op plaats des onheils in Gebariken maar abrand beleg beslagbaar. Want in Gebariken Taki nou een drogerij, alles is daar droog. En Sapfaya loopt te Wansan 3. Toch zo, in Gebariken zou taxibedrijf. Je leest dat tekeningen Volvo. Tapadek. En aan veiligheid in I Love SME blijft iedereen zorgen, maar nee naar ernstig goede. Regelmatig tapa Facebook je ziet filmpjes laatst van mislukte overval. Bij want toe afkwart zakka bongrobita laatste plangen van Koemakhuis. Werk allergische jongens op de linkerbaan zonder baan die elk weekend uit willen gaan. Probeer voor haar een doro of een herrier op. Gelukkig opa bij Lokken Doro. Dus dat is de crimineel die bradiskopu aan een luk ding voor een overval. Oma opa die begon naar de ons belang voor bij je teen en tanden. Maar we schrikken er bijna niet meer van, want regelmatig weer voor de granny Batman laatst ube abdapen naar go-to. Sexy Lady Batman. Echt, ze moeten zich schamen. Ze leken wel jongens met tieten. Ik kan me niet... Ik weet niet wat bedoeld. Zo, je leest dat tekening en volvo. Maar een kwestie voor algemene veiligheid. In I Love SME Suriname baart iedereen zorgen. En daarom met een waarnemende minister, meneer Welzijn, minister Welzijn wel te verstaan, wil dat alles wel moet zijn. Speciaal met de jaarafsluiting opkomst. Want iedereen die Suriname kent. En dan mag stel me aan even. Nee, maar Sam na maar hoe de even ernstig. December, na isabi dat tak na forever december bijna eigenlijk. En voor bij me horen semsfer dat al die andere 11 maanden dat zo Suriname werkelijk draaien als in Dolan of zo. Maar gezien het feit dat je agerselijk nu de rover criminele bradiskopu. Jongens op de linkerbaan zonder baan die toch elk weekend uit willen gaan. De aan, dan de man vindt dat je de man verhoogt eigenlijk op politie surveillance en je kies moro voor controle.
Want misrefi ben la schietbaan weg moppen uit de bok. En plotseling, politiecontrole, meneer Eutie, met dat jonge beambte, meneer, we hebben geen asier, met denk jongen. Ja, maar, dan man koshina is het no abisoy na alles in orde gekeurd. En natuurlijk, dan is het dat. Nou, yes, die mirego op de box snel. Ja, ga maar een taxibedrijf. Maar een verhoogde controle, de nono de in het kader om meer veiligheid te kunnen brengen. En om ervoor te zorgen dat er geen toeristen meer worden overvallen. Kijk, niet dat ze Surinamers wel mogen over, hebben we niet gezegd. Maar speciaal, je moest hoor aan veiligheid. Voor maar mek a toerist vier vrij in je kondere. En serna man, hoor rekening, te wan toerist kong. Te wan gastvrij man. Leg aan maar uit van je kondere mooi. Tjarengo luku de mooi pres. Mek a sap van sernantang. Want dat you, nou een echte serna man. En dan if een lekker beestenparty of een beestachtige. Ja, mek a vier een lekker beest. Ik bedoel, je mek a vier een lekker feest. If je leest aan tekening en valvo. Weet is ben dat decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tabadek.